Misschien ga je ze wel eens rieden sjoen, de verslagjouwers van RTV NOF. Een verste ploegmeesken maakt het intussen om meer dan een ier, verhalen en video's uit de regio. We beginnen de dag altijd met z'n allen, mijn redactievergadering. Dus nou ja, wat is er gebeurd de dag ervoor of binnen speciale onderwerpen best van things van nou ja, daar moeten we aandacht aan gaan. Dat lezen we met z'n allen en eigenlijk gaan we dan altijd op paard. Met camera, microfoon. Het gaat officieel om een proef van het Stimuleringsfonds voor de journalistiek. Maar als doel om de lokale journalistiek en de lokale omroepen professioneler te maken. Wij vernemen eigenlijk sowieso dat de bezoekersaantal enorm toeneemt binnen op onze website. Dat het aantal volgers op social media, in Facebook, Twitter, Instagram enorm toeneemt is. Dat het bereik van onze berichten enorm toeneemt is. En wij zien ook steeds vaker onze berichten, onze video's en items waarom komen bij bijvoorbeeld de regionale en de landelijke media. Boeten de meer dan 100 vrijwilligers van RTV NOF binnen op dit stuit 6 betellen journalisten actief vanuit de Westereen. 3 daarvan binnen gedetacheerd vanuit de regionale omroep Friesland. Het materiaal verzorgt je dat er meer journalistieke verhalen uit de regio komen. Een proef dus om te zien hoe het gaat, dat dit via de Rijksoverheid gefinancierd wordt. Maar het doel natuurlijk om, ja, als dat positief is, en dat is in die zin bij de vanaf heel positief, dat de Rijksoverheid een deel van de basisbekostiging van lokale omroepen overnemen kan. De proef en de subsidie vanuit het Stimuleringsfonds rennen in elk geval aan het eind van dit jaar. RTV NOF hoopt dat er uiteindelijk een structurele bekostiging komt. De reacties van het publiek zijn in elk geval positief. En er is ook echt verlet van lokaal nijs. Zo vernemen de verslagjouwers. Tuurlijk, als we in het dorp of stad wennen, wisten we wat er speelt. Maar dat bleef heel vaak in dat dorp of die stad hingen. En ik denk vooral bij de verhalen die wij maken, wij verspreiden die verhalen in de regio. En vooral, ik denk in deze coronatijd is het heel mooi om te zien wat gebeurt er alweer. En daar viel ze toch wat meer verbonden met elkaar.